put a little bit of shin, put a little bit of shin, put a get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Yo mensen, Talk Games Video. Mijn naam is Wesley van FIFA 1999. We hebben vandaag weer een nieuwe Feyenoord, de derde Kuit Kermode. En vandaag hebben we twee wedstrijden op programma. De wedstrijd tegen Heracles en de wedstrijd tegen Young Boys. Waarom twee wedstrijden? Met de volgende aflevering. De wedstrijd is tegen Ajax, de klassieker in de Eredivisie. En die willen natuurlijk gewoon echt goed en weer het afsluiten. Maar goed, laten we eerst maar even de wedstrijd tegen Young Boys gaan spelen. En tegen Young Boys, tegen Heracles. Waar ik het een beetje ga aanpassen. Ik ga de wit in deze selectie zetten. Dat is toch een beetje de aanwachting van de Eredivisie wedstrijd. Summerfield ook samen met Barnies in de voorhoede. Haalende verdediging. Niet Jurgensen natuurlijk, maar even kijken. Senesi in de verdediging. En even kijken verder uit Van Beek mee. En dan is dat de opstelling zoals jullie dus hebben gezien. Heel wat aanpassingen in aanloop naar de wedstrijd tegen Heracles. Natuurlijk een paar jaar geleden de kampioenswedstrijd met Dirk Kuyt natuurlijk als man. Hier zien we het nu als trainer op het veld. Maar deze wedstrijd komt natuurlijk heel erg bekend voor Dirk Kuyt. Feyenoord Heracles. Was natuurlijk op 14 mei 2017. De kampioenswedstrijd van Feyenoord. Die Feyenoord won met 3-1. De drie goals van de aanvoerder Dirk Kuyt. Summerfield nu in de basis deze wedstrijd. In de spits samen met Barnies. Azarkan aan de zijkant. Nassing aan de andere kant. En dit is de opstelling. Evora, Hal, Senesi, Johnston, Malatia, De Wit. Nassing, Azarkan, Toornstra, Summerfield en Barnies en Toornstra weer de aanvoerder van deze wedstrijd. Want Bailo zit niet bij de basis op elftal. En dan gaan we nu de opstelling van Heracles zien. De opstelling van Heracles is Bukker, Bak, ja, geen bekende eigenlijk. Dan gaan we gewoon let's go door. Heracles die de eerste aanval krijgt. Konings en Marcos Junior. En het is alweer 1-0. We staan weer achter en binnen een kwartier spelen komt Feyenoord op de 1-0 achterstand. Door Marcos Junior. Voor mij de PSV'er. Die scoort. Summerfield. Terug. Toornstra. Feyenoord al vroeg achter in deze eerste helft. Senesi. Toornstra. Terug op de Wit. De Wit. Barnies. Komt er niet langs. De bal nog steeds voor Heracles. Barnies. Toch nog Feyenoord als ze kan. Summerfield bijna bij Toornstra. De bal is weer voor Heracles. De aanval. Feyenoord moet verdedigen. Prupper. Naar voren. Hal die daar helemaal de weg kwijt is. Komt de bal bij Burgzorg aan. Bal voorgeven richting Konings, weggekomen door Johnston, opgevangen door Toornstra. Toornstra, Azarkan. Feyenoord weer. Azarkan, Summerfield, weer de bal kwijt. Bal voor Heracles, Konings. Terug de bal bij Konings, Feyenoord moet verdedigen, dat gebeurt niet goed. Schietkans, Malatia geblokt, tweede kans, Drosten, die zit erin. 2-0 Heracles. Feyenoord op een 2-0 achterstand in de 21ste minuut. Evora, de doelman, die het tot nu toe niet goed doet bij Feyenoord, ook de eerdere wedstrijd natuurlijk ook heel slecht afsloot. Toen verloor Feyenoord zelfs ook. Weet ik eigenlijk niet meer. Toen hij ook onder het lat stond. Maar nu komt Feyenoord aanval. Voor de eerste keer deze wedstrijd. En de Barnies. Summerfield op de vrij. Summerfield voor de 1-2. En dit is 1-2. Doelpunt Feyenoord. Summerfield maakt hem. De man die in de spits startte naast Barnies. Maakt de 1-2. De man die door Dirk Kuyt weer teruggehaald naar Feyenoord. Natuurlijk weer Feyenoord weggestuurd. Wegens problemen op het trainingsveld. Dat echt een paar jaar geleden. Maar nu wordt hij toch door Kuyt in de arm genomen. En ja, hij maakt toch wel de 1-2. Terwijl Feyenoord staat nog achter. Maar het is weer op een draadje. En Heracles wil natuurlijk het antwoord. Hij wil natuurlijk de revanche nemen op die kampioenswedstrijd van Feyenoord een paar jaar geleden. Bal bij Barnies. Toornstra. Terug naar Barnies. Goed, Feyenoord gaat richting de 2-2. Gaat het lukken? Barnies staan voor de 2-2. Barnies geeft hem op Toornstra. En 2-2. De aanvoerder scoort. Jens Toornstra 2-2 Feyenoord. Feyenoord komt op gelijke hoogte. 33e minuut. Ja, zo vlak voor rust is het dus 2-2. Feyenoord komt terug van een achterstand. En het zijn Summerfield en Toornstra die de doelpunten maken. Goed werk van Barnies. En ja, natuurlijk goed afgemaakt door Jens Toornstra. 2-2. Nog vlak voor rust. Gaat Feyenoord dan nog vlak voor rust de voorsprong krijgen? Het kan zomaar. Azarkan, goede voorzet. Dus Summerfield en het is 3-2. 3-2. Summerfield maakt hem. Zijn tweede van de wedstrijd. Hij vliegt. Hij springt naar de coach Dirk Kuyt. Want hij zorgde ervoor dat hij terugkwam naar Rotterdam. Summerfield. Dirk Kuyt nam hem terug naar Feyenoord. En hij maakte zijn tweede van de middag. En heel erg belangrijk. Summerfield. 3-2 Feyenoord.
Konings. Nu Heracles natuurlijk op de 3-2 achterstand. Eerst 2-0 voorgekomen, nu dus alweer 3-2 achter. Heel zegt paas dit. Vaart richting de 4-2. Het kan zomaar. Banis. Summerfield, maar de redding van de doelman. En Summerfield die goed op dreef is. Begin was het even moeilijk. Maar nu loopt het goed af voor Summerfield. Narsing, Toornstra. Azarkan en de bal over. Wordt hij nog geraakt? Ja, opnieuw de corner. Nu genomen weer door Narsing. Gegeven op Toornstra. Nu dezelfde weer eigenlijk. Azarkan nu weer. Geeft hem nu op Malatia. Bal weggehaald door Drost. De eerste helft zit er bijna op. Feyenoord op de 3-2 voorsprong. Maar Feyenoord is nog niet klaar deze eerste helft. Johnson. Mooie bal op Barnies. Het is 4-2. Vlak voor rust is het Barnies. De spits die scoort. En het is 4-2 voor Feyenoord. Feyenoord komt dan terug van een achterstand. En hoe? Van een 2-0 achterstand werd het nog 1-2 door het doelpunt van Summerfield. Toen de 2-2 van Toornstra, toen weer 3-2 van Summerfield. En nu dus de 4-2 van Banis. En ondertussen al de tweede helft, 55e minuut. Feyenoord is op Rozen. Feyenoord gaat 3 punten halen. En De Wit bijna zijn debuutgoal. Maar die gaat er niet in. En de bal is hier voor Heracles Junior, die de score opende in de Kuip. Helaas daarna voor Heracles niet zo vaak meer gezien. Toornstra zit er weer goed tussen. Aanvoerder speelt weer sterk deze wedstrijd. Hier de bal op Summerfield. Summerfield voor zijn hat-trick. Het is een hat-trick. Wat een paar jaar geleden Dirk Kuyt deed, doet nu Summerfield. Misschien geen kampioenswedstrijd, maar het is wel de 5-2. En de derde van Summerfield in deze wedstrijd. En zo is het 3-2. Wissel ook bij Feyenoord. De Wit, de debutant eruit. En Tapia komt voor hem in de plaats. De Wit, niet zo vaak gezien deze wedstrijd, maar mocht wel de eerste minuten maken onder Dirk Kuyt. En de 5-2 is zeker. Zitten we vak voor tijd als Feyenoord deze wedstrijd gaat afsluiten met de 5-2 overwinning. Of wordt het nog 6-2? Nee, Narsing krijgt de bal niet verder. Weggehaald, wel de ingooi van Feyenoord. Toornstra, Narsing, Toornstra. Nog de voorzet. Weggehaald door Hardeveld. Opgevangen door Drost. Drost. Mauro Junior. Als je tijd is ingegaan, 2 minuten. Maar Feyenoord op de 5-2 overwinning staat tegen Heracles. Wat niemand had gedacht aan het begin van deze wedstrijd. Al vroeg achter met 2-0. En uiteindelijk toch nog de 5-2 van weten te maken. Door 3 doelpunten van Summerfield. Wint Feyenoord uiteindelijk toch nog met 5-2 van Heracles. En is in de competitie dus goed bezig. En wacht ons de volgende wedstrijd tegen Young Boys. En daarna de wedstrijd tegen Ajax. Maar tegen Ajax zien jullie het zondag. Want morgen natuurlijk de FC Twente Kremhout. Interview na de wedstrijd. Nou, dan weten we ongeveer hoe dat nu al gaat in FIFA. Ja, hij is gewoon echt, Summerfield is echt wel een, is een topvorm. Hij is sowieso een topvorm. Deze wedstrijd dan, en ik misschien dat ik hem wel vaker in de spits heb. Want hij is wel, in de spits is hij wel gevaarlijk voor ons. Dat is wel mooi, want hij is natuurlijk in rechtsback van, rechtsvoor, laat ik het even zo zeggen, van nature. Maar in de spits doet hij het bij ons ook wel redelijk. Dus ja, nu Bozenik natuurlijk geblesseerd is voor 3 maanden, is hij wel, samen met Banis en Jurgensen natuurlijk. Maar Jurgensen, ja, laten we hopen dat Jurgensen ook weer zijn vorm terugkrijgt in, dit, in onze carrière bij Dirk Kuyt. We gaan in ieder geval de persconferentie in voor de wedstrijd tegen Young Boys in eigen stadion volgens mij. Het krijg ik niet zo gauw op gelet. Het zal niet makkelijk worden. Nee, het is sowieso niet makkelijk in de Europa League wedstrijd. We hebben natuurlijk 1 wedstrijd gewonnen, 1 wedstrijd verloren. 2-1 gewonnen en 2-1 verloren. 2-1 verloren van Porto en 2-1 gewonnen van de Rangers. Je team heeft laatst nogal wisselvallig gepresteerd. Mijn spelers gaan snel vooruit. Dat zeker en vast. En dan hebben we hier, als je wat horen, is mijn hond die blaft. We gaan gewoon door. Even kijken, het tweede elftal. Nee, het eerste elftal moeten we dus aanpassen. Omdat Jurkussen geblesseerd is. Geschorst omdat hij de rode kaart krijgt tegen Porto. Betekent dat Summerfield in de spits gaat? Nee, Berghuis in de spits. En Summerfield in plaats van Berghuis. Berghuis kan natuurlijk spits spelen. Dus laten we hopen dat het gaat lukken. Hier zien jullie de opkomsten van Feyenoord Young Boys in de Kuip. Met Berghuis in de spits en de... De rechtsvoor, verrassende rechtsvoor, is dus Summerfield, die ook goed presteerde tegen Heracles. Mag nu ook zijn debuut maken in de Europa League. We zien het Feyenoord op 3 punten op nummer 2. Moet winnen van Young Boys om op nummer 2 te blijven. Anders gaat Young Boys over Feyenoord heen. Hier zien we de spelers van Young Boys. En de spelers van Feyenoord komen dan hierna. En zoals je het ziet... Even kijken, ja, ja, Young Boys, keepertje, ja. Niet echt een bekende volgens mij die ik zie. En dan hebben we de Feyenoorders die daar staan. Malatia, Summerfield, Berghuis, Kalou natuurlijk. En natuurlijk, hier zien we de opstelling Bijlo van der Heijden, Berghuis, Summerfield, Malatia. Ik ga het een beetje heel erg snel, want ik heb het versneld, maar jullie weten de opstelling onderhand.
En wil op bestelling van Youngboys kijken of daar een verrassende bekende naam tussen zit. De verdediging die bestaat uit Van der Heijden en Botteguin. En de buitenspelers zijn Geertruida en Malatia. Middenveld bestaat natuurlijk uit Leroy Fer, Toornstra, Kokchu. En aanval natuurlijk uit Kalou, Berghuis en Summerfield. De opstelling hier. En die tegen bekende dan gewoon door. En hopen dat we kunnen winnen en goed kunnen afsluiten tegen Youngboys, Kokchu, Toornstra, Berghuis. Feyenoord is nu al dreigend. Bal bij Kokchu. Mooie bal richting Toornstra. Toornstra 1-0. Binnen 10 minuten maakt Jens Toornstra het doelpunt voor Feyenoord. En dit keer niet aanvoeren. Het is gewoon weer Bijlo. Maar het is wel de 1-0 voor Feyenoord. En Feyenoord lijkt de weg naar boven terug te vinden. Met een nieuwe opstelling. Wat aanpassingen in de selectie. Het is de 1-0 voorsprong tegen de Youngboys. En het is 1-0 voor Feyenoord. Jens Toornstra scoort. 10 minuten gespeeld. 1-0 Feyenoord. Nu natuurlijk Youngboys die de aanval wil maken. Die wil natuurlijk antwoord hebben. Maar Feyenoord komt alweer tussen met Toornstra. Toornstra, Summerfield, Berghuis. Goed, Berghuis krijgt de bal niet lekker bij Summerfield. De man van de wedstrijd tegen Heracles. Krijgt de bal jammer genoeg niet goed. Dus de bal weer voor Youngboys. Goede bal hier, Feyenoord moet verdedigen. Nee, helaas is het voor hun buitenspel en voor ons gelukkig buitenspel. Malatia, Botteguin. Feyenoord op de 1-0 voorsprong nog steeds. Berghuis, kwartier gespeeld. Kokchu krijgt de bal. Kokchu richting de 2-0 en over. Geen 2-0. Kuyt is teleurgesteld, maar ze gaan gewoon door. 18 minuten gespeeld, maar nu Youngboys weer eruit. Goede bal. Feyenoord moet verdedigen, dat gebeurt niet goed. Bal terug. Malatia er goed tussen. Malatia raakt de bal weer kwijt op een hele niet zo handige positie. Bijlo vaakt de bal goed. Verkeerde uitrol van Bijlo. Toen komt de bal weer bij. Het is echt verslordig laatste in de 22e minuten voor Feyenoord. Er komt de kans. Botteguin nu de bal weg moet werken. Dat gebeurt ook goed. En Kokchu nu Feyenoord in de avond met Summerfield. Summerfield voor het eerst deze wedstrijd. Echt belangrijk. Summerfield. Kan hij zelf gaan scoren of gaat hij voorgeven? Hij gaat zelf scoren. Summerfield. En het is 2-0. De man die de eerste basisplaats kreeg in een Europa League wedstrijd. Maakt de 2-0 voor Feyenoord. En een mooie 2-0 ook, maar hij gaat er gewoon één keer langs. Zonder dat de verdediging staat en hij rent er zo en hij scoort dan dat doelpunt. Het is 2-0 voor Feyenoord en het is Summerfield die hem scoort. En Youngboys op een 2-0 achterstand. En komt hij met de kans, Bijlo. En nee, het is de 1-2, doelpunt Youngboys. We staan nog wel voor met 2-1, maar het is wel op een draadje. En Feyenoord moet weer richting de 3-1. Gaat het lukken? Laten we het hopen. Kokchu. Geertruida. Komt hij er nog knap langs? Geertruida? Nee, de bal is met een overtreding. Gele kaart voor Geertruida. Ja, dat is wel terecht de gele kaart, want hij werd er onderuit gehaald. Binnen 30 minuten dus een gele kaart voor Feyenoord. Het is Geertruida met de gele kaart. Kokchu. Kijkt de bal niet lekker weg. Is de bal weer voor Youngboys, die richting de 2-2 gaat. Feyenoord moet verdedigen, dat gaat niet echt lekker. Feyenoord verdedigen en de bal hier in handen van Bijlo. En nu Feyenoord weer. Toornstra, Kokchu, Summerfield. Helemaal naar de Kalou. Kalou, behoudt hij de bal? Nee, de bal is weer voor Youngboys. 34 minuten gespeeld, nog steeds 2-1 voor Feyenoord. Janko. Dat is een hele slecht verdediger. Moet de verdediging terug, Malatia moet terug. En hier de bal nu, Malatia weer daar weg. En nu weer de aanval, goede voorzet. De bal is slecht voorgezet eigenlijk. En is het geen 2-2, maar wel hier weer richting de 3-1. Het is Berghuis die eruit is. Berghuis kan hem afgeven. Doet hij dat ook en geeft hem af op Kalou. En het is 3-1. Samuele Kalou, hij maakt hem weer. En het is 3-1 voor Feyenoord. Vlak voor rust scoort Kalou de 3-1. En Feyenoord weer op jacht naar de overwinning in de Kuip. Met de 3-1 voorsprong. Ondertussen de tweede helft. Feyenoord gewoon door waar ze gebleven zijn. Want Berghuis krijgt hij vlak naar de tweede helft de kans. Steven Berghuis wordt van de bal gezet. En geeft de bal terug. En leek dat hij van de bal gezet wordt. Toornstra wordt hier wel van de bal gezet. En dan is de strafschop. Knap gedaan door Jens Toornstra. En de strafschop is voor Feyenoord. Voor de 4-1.
Ja, hier zien we het Thorns wordt onderuit gehaald en er staat de Ushakoop klaar. Maar omdat Ushakoop ook eerder gemist heb, laat ik het dit keer over aan Kalou. En kan Kalou wel die 4-1 binnen schieten? Ja, mooi gedaan. Binnenkant paal erin. Het is 4-1. Kalou met zijn tweede. Strafschop Feyenoord en Kalou schiet de 4-1 prachtig binnen. En Feyenoord gaat hier winnen in de Kuip van Young Boys. Binnenkant paal erin. Mooi gedaan door Samuel Kalou. Keeper kansloos. En Feyenoord op een 4-1 voorsprong. Een kwartier nog te gaan. Iets meer dan een kwartier. En Feyenoord nog steeds op die 4-1 voorsprong. Feyenoord laat even niks meer van zich horen de laatste minuten. Dus ze weten ook al dat de buit binnen is. En Young Boys, ja, die ook al weet dat ze hier gaan verliezen in de Kuip. 10 minuten nog te gaan voor Feyenoord. Iets meer dan 10 minuten. Martins van de Heide werkt die bal maar gewoon weg, jongen. Van de Heide denkt ook, dan maar weg met die bal. Bal hier bij de verdediging van Young Boys. Die de bal zomaar in de voeten van Summerfield paas. Summerfield, Berghuis goed langs. Berghuis, Kalou voor zijn derde. Gaat het lukken, Kalou? Hij loopt er een beetje omheen en dan geeft hij de bal heel slordig. Hij wou hem eigenlijk naar voren geven. Ushakoop komt er nog tussen. Malatia. Terra Malatia. Gaat hij hem goed voorgeven. Goede voorzet. Niet bij Feyenoord. Goed aankomt. Wedstrijd bijna voorbij. 4-1 Feyenoord. En Young Boys nu weer met het antwoord. Als dat lukt. Nee, Summerfield ertussen. Goed, Summerfield draait te knap langs, zeg. Summerfield. Kans Feyenoord nu richting een 5-1. Summerfield. Summerfield moet ook goed voorgeven. Goed voorgeven. Weggehaald door de verdediging. Opgevangen door Ushakoop. Koktju nog niet klaar voor Feyenoord. Martins. En de bal nu wel weer weg. Ook niet echt redelijk. Ze verdedigen echt slecht, Young Boys. Wat Feyenoord het begin slecht deed, doet nu Young Boys slecht. En Summerfield bijna met de 5-1. 88e minuut nu. Feyenoord weer om al hier. Maar er komt ook niks uit. Jullie zien dat het een beetje versneld is. Ja, jullie weten als het versneld is dat er vrijwel niks meer gebeurt. En dat we gewoon de wedstrijd gaan afsluiten met een 4-1 overwinning tegen Young Boys. Wacht ons de volgende wedstrijd. De klassieke in de Eredivisie tegen Ajax. Volgens mij is het Ajax Feyenoord. We spelen dus dan uit tegen Ajax. In de Johan Cruijff Arena. Ja, het is een lastige wedstrijd. De eerste klassieke onder leiding van Dirk Kuyt. Ook dat is natuurlijk nieuw voor hem. Als coach dus nu in de klassieker ingaan. En Feyenoord wint hij met 4-1. Door twee pogingen, twee doelpunten van Jens Toornstra. Dat klopt niet. Hij doet natuurlijk Kalou. Maar goed, het iets voor na de wedstrijd waarom we Tapia niet gezien hebben. Nou, Tapia heeft vorige wedstrijd nog gespeeld. Tapia is geen basiskracht. Kalou daarentegen wel. En die heeft gewoon goed gepresteerd. Had een spannende verwacht. Ze verdienen alle lof, dat sowieso. Maar goed, we gaan de volgende wedstrijd in tegen Ajax. Dat zien jullie zondag weer. Morgen de FC Twente Kremoot. Jullie zien nu de persconferentie. Ik bedank u voor het kijken naar deze video. Druk op het duimpje omhoog als je hebt gedaan. En dan zeg ik zoals altijd. En zoals nu. Later. Welcome to another crime scene.